De lokalen van OBS de Bolder in Drachten bleven van de morgen leeg. Het personeel maakt hem op voor de reis naar de Arena in Amsterdam, dat 10.000 onderwijzers bij elkaar komen. Van jonge leerlingen die net thuis bleven konden, had de school opvang regelen. Nou, ik vind het een hele goede actie dat ze gaan staken. Maar ik ben ook wel blij dat mijn kind vandaag hier terecht kan. Het lijkt een negatieve dag omdat leerkrachten onderwijs gaan staken. Een positieve actie is dat we opkomen voor beter onderwijs. En de laatste jaren zijn er zoveel bezuinigd en veranderingen geweest. Dat we nu eens een keer een stem willen laten horen naar de politiek en de bevolking. De bezuinigingen treffen vooral de kwetsbare band die het meer omdenken nodig gaat. Even verderop in Drachten bij de praktiekscholen weten ze daar om mij te praten. Door de bezuiniging passend onderwijs kan het voorkomen dat er meer leerlingen die het normaal in het speciaal onderwijs hebben, bij ons op school komen. En dat gaat dus ten koste van deze leerlingen. Die hadden dus meer aandacht nodig die ze net krijgen kennen. En ten koste van de andere leerlingen die dus minder aandacht krijgen terug. Wat de plan van de minister Trogene is becijferen dat in Friesland zowat 124 mensen in het speciaal onderwijs haar een baan verliezen. De reguliere basisscholen griepen de actie aan voor ludiek protest. Liekers hier in Vinwouden. Met de band van de Frissel in optocht door het dorp gaan. Wij willen graag zien laten dat wij het wel eens binnen met passend onderwijs. Dus daar staan we helemaal achter. We willen echt graag dat de band in hun eigen omjouwing naar de scholen kunnen. Alleen als we dan op 300 miljoen bezuinigen worden en de groepen daarmee dus willen groter worden, ja, dan zien wij dat kinderen. Ik vind het heel stom van de regering dat ze bezuinigen op iets wat belangrijk is. Ik vind het heel belangrijk dat kinderen bijvoorbeeld met dyslexie, die hebben ook het recht op extra werk. De twee meester in Wergeer kiezen voor een alternatief lesprogramma met prominente dorpsbewoners, zoals Mirjam Timmer en Lutz Jacobi. Onderwijs is het allerbelangrijkste. En daarom succes, Joert!